Ditmaal ga ik het hebben met jou over de pendel. Omdat een pendel, daar kan je eigenlijk heel goed mee, zeg maar, uit de voeten als je ook werkt met de Lenormand. Of met andere orakeldecks of met tarot. Dus het kan eigenlijk met elk soort deck kan je een bevestiging krijgen met de pendel. Het kan soms heel goed zijn dat je de Lenormand gebruikt. Ik ga nog even over op de Lenormand, omdat ik daar natuurlijk zelf het meeste mee werk. En dat je denkt van, oké, je hebt de reading uitgelegd. Voor jezelf, voor een klant of voor kennissen of voor vrienden of wat dan ook, familie. En dat je denkt, ja, er zijn kaarten bij, waarvan ik denk het kan het ene zijn, maar het kan ook het andere zijn. Bijvoorbeeld de muscle man, hè? De man met de spieren die je dan echt op die foto ziet. En dat je denkt, ja, kan het een ex zijn? Of is het misschien iemand die ik nog tegenkom, wat nog geen relatie gaat worden, maar weet je wel, dus het is of voor je klant dat je die vraag hebt. Ja, en dan, dat kan goed zijn, of een ander soort vraag met scheiding. Is het scheiden of is het angst, weet je wel, de zeis bijvoorbeeld, die is niet alleen, zeg maar, wordt gelegd als er een scheiding is of als er een breuk komt of een tijdelijke breuk. Nee, die wordt ook gelegd wel eens als er angst is, net zoals de muizen. En dan zeker in een combinatiekaarten dat je denkt, ja, oké. En sowieso kan je met of zonder de Lenormand of orakelkaarten of tarot kan je ook de pendel gebruiken, sowieso. Ik ben zelf begonnen met de rozenkwarts pendel. Deze, omdat ik die gewoon heel erg mooi vind. En nog steeds vind ik hem heel erg mooi. Een hele zacht roze pendel, weet je wel. Ik heb daar zelf een kettingje aan gedaan wat je normaal om je hals draagt. Dat vond ik wel lekker stevig genoeg. Maar ja, hij was te lang, dus ik heb er ook knoopjes in gelegd. Dus deze heb ik eigenlijk een paar jaar gebruikt, twee jaar ongeveer. Toen merkte ik dat deze wat af ging zwakken. Of niet meer bij me paste, laat ik het zo zeggen. Nou, onderwijl. Ik bewaar hem altijd in deze, want die kreeg ik erbij, dus dan bewaar ik hem altijd in. Dus dan stop ik hem nou ook weer in terug, voor gewoon de trilling zeg maar goed te houden. Meestal krijg je deze soort tasjes er ook wel bij. Nou, en toen heb ik ook deze gekocht, maar die vind ik gewoon op de een of andere manier spreekt hij mij enorm aan. Nou, er zat dus zelf al een kettingje bij, zie je, een soort van paal. Nou, dat is echt van metaal, deze. Best wel zwaar, ligt best wel zwaar in de hand. Heb ik nooit mee gewerkt, heb ik eigenlijk alleen maar gekocht voor de heb. Ja, dat heb je. Als je, dan ben je zo, denk je, oh, die wil ik ook hebben, dat wil ik ook hebben. Nou, ik heb in die tijd, zeg maar, dat ik die rozenkwarts pendel gebruikte, vond ik een hele mooie steen die ik eigenlijk wilde dragen, gewoon als, om mijn hals heen. Omdat ik dat, het sprak me enorm aan, dus de peridot, die sprak me enorm aan, deze. Ook de vorm en zo. En toen dacht ik van, nou, die wil ik gewoon heel graag om mijn hals dragen. Dat heb ik ook een tijd gedaan, ik denk een maand ongeveer. En toen dacht ik, oké, die rozenkwarts voel je, hè. Je voelt dat het energetisch gewoon niet meer zo lekker bij je past op een of andere manier. En toen ben ik gewoon deze gaan gebruiken voor de readingen ook. Ik gebruik hem niet altijd, maar ik gebruik hem regelmatig. Laten we daarop houden. Ik heb hem wel altijd standby staan bij mijn computer, zodat ik hem meteen kan gebruiken. En je kan hem natuurlijk ook gebruiken voor korte vragen, maar ook voor meer duidelijkheid. En met het Hamse handje, dat heb ik ooit eens van een vriendin gekregen. Ja, ik laat me even zo zien, dat is makkelijker, dan zie je het beter. En ja, nog zo'n dingetjes eraan. Dat ik dacht van, nou, dat vind ik wel heel erg leuk om er aan te hebben.
Dan weet ik eigenlijk niet wat het betekent. Misschien dat een van jullie het weet, wat het betekent. Wat dit betekent. Ik weet niet of je het goed kan zien. Maar goed, dat heb ik er dus alle 3 aan hangen. En nou, met deze werk ik nog steeds. Dus ik werkte ongeveer 2-3 jaar mee. En ja, nog steeds super sterk. Dus een steen die eigenlijk moeilijk andere stenen kan verdragen. Die wil ook het liefst niet met andere stenen samen zijn. Moet ik zo zeggen. Dat is echt een loner. Zie zorgt hij ervoor dat de spiritualiteit er nog steeds meer komt. En aan de andere kant doet hij ook negatieve energieën die jou bereiken via anderen. Die gaat hij dan ook zeg maar laten verdwijnen, om het zo maar te zeggen. Nou goed, een pendel. Zorg er altijd voor dat je een pendel... Kijk, stenen, ik koop ze eigenlijk heel weinig, want omdat ik daar niet zoveel mee heb. Ik had op een gegeven moment al een blauwe steen, daar heb ik nog wel veel aan. Die had ik ooit eens voor Ellen gekregen. Die werkt nog steeds. Het is wel zo, het kan natuurlijk dat je wel moet kijken of die gecertificeerd is. In die zin dat het niet door slavenhandel, kinderarbeid in de derde wereldlanden is gemaakt. Ik wist dat eigenlijk niet, nooit zo goed. Daar ben ik niet zo lang geleden achter gekomen. Dus ik heb er geen lijst van. Maar als ik dus nu weer stenen zou gaan kopen, dan zou ik dat wel gecertificeerd willen doen. Dus niet zomaar op een beurs. Of althans, als ik echt weet, oké, dit is gecertificeerd, koop ik het wel. Maar ik ga niet zomaar meer een steen kopen. Dus dat zou ik dan eerst echt research naar gaan doen. Want ik wil wel dat die steen vrij is van slavenhandel of wat dan ook. Daar ben ik eerlijk in. Dus goed. Nou, we gaan beginnen. Kijk, die pendel, die moet je natuurlijk ook altijd reinigen. Dat doe ik dan zelf ook. En dat doe ik zelf altijd in het maanlicht. Dus bij volle maan. Dan reinig ik hem. Ik doe het altijd wel buiten. Dus leg hem altijd buiten. Je kan hem ook gewoon op de vensterbank leggen. Als het maanlicht er maar op schijnt, dat kan je ook doen. En in feite, ja, wij hebben hier extra's. Ik ben altijd bang dat ze dus met mijn kettingje er vandoor gaan. En met mijn hele steen. Dus ik leg hem altijd in een glazen bakje zo. En dan leg ik hem op de grond. In de tuin, op de patio, om het zo maar te zeggen. En dan de volgende dag is nog gelukkig nog nooit gebeurd. Weet je wel, maar ik denk ja, dat ik hem in ieder geval niet kwijt ben. En dan, dan pak ik hem weer op. Er zijn ook andere manieren hè, om je panel te reinigen. Je kan in de aarde stoppen. Minstens 24 uur. Dat geldt ook voor in de volle maan. Of tenminste, het geldt als je hem gewoon in de volle maan legt. Dat je hem gewoon s'avonds al buiten legt. Of op je vensterbank. En dan de volgende ochtend is het allemaal oké, weet je wel. Maar stop je hem in de aarde. Doe het dan minstens 24 uur. Zodat hij echt de energie weg kan gaan komen. Hè? Want het is wel belangrijk, want het stapelt zich wel op met energie. Dus het is belangrijk dat dat ook weer naar moeder aarde kan, om het zo maar eens te zeggen. Doe dat in gewoon minstens 24 uur. Dan kan je het ook onder de kraan afwassen. Of tenminste, niet afwassen, maar je kan hem onder de kraan, zeg maar, de kraan laten stromen. Koud water, zachtjes laten stromen. En dan 5 minuten lang, minstens 5 minuten lang. Ik vind het zelf een beetje zonde. Ja, dat vind ik 5 minuten lang, best wel lang. Dus vind ik zonde van het water. Dus dan zou ik liever in de aarde stoppen of zeg maar 1 keer als het volle maan is per maand. Gewoon even op je vensterbank neerleggen. Dat vind ik dan simpeler, om het zo maar te zeggen. En ook voor het milieu wel een tikkie beter. Nou, ik kan het ook doen met salie. Dat gebruiken ze ook om huizen te reinigen en zo. Je kan gewoon salie doen. En kan je ook in een abalone-schelp doen. Hè? Dat je de salie gewoon in zo'n abalone-schelp doet. Kun je ook gewoon kopen. En dan kan je daar ook je huis mee reinigen. Maar je kan daar ook je pendel mee reinigen. Dan ook met sandelhout wierook. Nou, zelf doe ik het allebei niet. Maar misschien spreekt jou dat wel aan. En kan je er ook voor kiezen. Dus er zijn sowieso 5 mogelijkheden. En misschien nog wel meer. Dus je zegt, ja nee, er is nog wel meer mogelijkheid. Dan kan je het hieronder zetten. Want het is alleen maar leuk om te weten. Nou, ik liet het wel zien hè. De abalone schelp, deze. Die kan je ook gebruiken om, dus is sowieso een 6 hè.
om je pendel mee te reinigen. De laatste tijd doe ik het niet meer. In het begin deed ik het wel, maar ik merk dat ik zelf steeds krachtiger word, dus omdat ik dat minder nodig heb. Dan doe je het zo als je denkt van nou, het werkt gewoon niet lekker meer. Ik ga dan, of je doet het 1 keer per week, kan je ook doen, dat je hem gewoon een nacht lang, dat deed ik altijd, gewoon een nacht lang zo helemaal erin schuiven. Dan deed ik ook altijd dat het echt wel zo, een beetje zo, echt zo erin lag, zeg maar. Zo ver mogelijk. Nou ja, meestal deed ik het een nacht of 2 nachten zelfs. Net zoals het goed voelde. Meestal sowieso een nacht, maar ik ken mezelf meestal gewoon 2 nachten. En nou, dan is hij dus ontladen. Hè? Dus dat is alle negatieve energie, klinkt zo, maar je snapt wat ik bedoel. De energie die er niet meer in thuis wordt, die is er dan uit. En dat is dan denk je van ja, maar hoe heet dat dan? Nou, dat is de hematiet. Ik heb er ook dus een hanger van gekregen. Nee, ik heb er ooit eens een ring van gekocht. Dat heb ik ook gekregen van mijn man. Maar ik heb hem wel zelf uitgezocht. Ja, dat is ook van de hematiet. Ja, ik vind het een geweldig mooie steen. En dat is dus de ontlader. Die kan je ook gewoon samen kopen met de abalone schelp. Dus dat kan je samen kopen. En ook samen kopen. Hè? Dus die steentjes krijg je dan apart in een zakje toegestuurd. Met de 2 schelpen, want ik heb er 2. Want ik heb daarnaast het bergkristal. En om hem weer op te laden. Dus dan stop je hem weer helemaal zo lekker in. Helemaal zo. En dan zo'n beetje, het is moeilijk te doen zo. Nu even in mijn hand, maar je snapt me wel. En dan ook van 24 uur of 48 uur doe ik hem ook altijd in de, nou ja, zo zeg maar. En om hem weer op te laden. Nou, dan is die weer opgeladen. Dus dat kan je ook doen. Dus die gebruik ik nu wat minder. Ja, dat was over de pendel en over het reinigen van de pendel. En ja, voor jou is het gewoon ook een goede aanvulling. En kijk gewoon welke. Meestal voel je of zie je dat je ineens denkt van ja, dit is gewoon de keuze die het beste bij mij past. Ik wens ik je super veel succes mee. En nou, mochten er vragen zijn over de pendel of een pendel, dan hoor ik dat graag van je. En het is een goede, tenminste een mooie aanvulling voor je decks en je readings. Tot de volgende keer.